Bapler pedesk dans sur la camp. Oh, die wees op dan, we shall en toen ik vrienden trouwens, wie is een kroeg van jong quoi. Trouwens, on commence de barrage de labour. De ganen, de labour, de vallen mensen. On tient très vite mais wij kennen comment se valt. Arion, zansigar gouz. Arion oblige door, we gaan geen plaats door. En wat een keer droit dans de bal, een keer droit, wat bal, een trava meurs, ik ben een trava kin hanerien quoi. Non. Dan begon te warmeer, moest ik quoi. Warmeer, ça moest. Ah ja. Les ancirkik gar reervour, gar ekeer, ma peson. Oh non, rewarmees. Arrivo à labour, ben tieges quoi. Ben tieges. Ah ja. Mes Bapler en begand. Mais je kan baplené. Baplené? Ja. Mais je gaan Kierzelju, paar hafne. Ah ja. Kierzelju. Ah ja. En arrière. Kostes. Borderstea. Koste Pompol. Was-je Pompol. Ah ja. Abadus wa wie kanerin? Bij Nakistime quoi volontaire moest ik gaan bewijzen. Ah ja. We gaan dans zo'n Breton quoi, la montagne. Abadum, baplené. Toen kwam mij wanneer val tout zo was. Opa. Ja, we gaan breuren met wie Peter Frikoy dan de gaan, we kunnen een paar Friko de Mars, wie Peter de Friko wie kan, en travi kan, arrête trop bourploné tout in der gaan zassel, sans que her rummen gij. Ah ja, daar maar zie De Mars, ja. O douwen kan de Mars. Ah ja, ja. Ja, maar als de kalers wel echt laat me toch. Goed heeft zo'n koolstof in haar pel af in haar kalers. Nu goed ook heel laag dus haar blij is goed parase quoi. Haar blij is 14, 18. Ah ja. Haar blij is Brésil quoi. Valérie Brésil nou wat commence minder dans zo'n gooi quoi. Dans zo'n Breton quoi. Men wie douw ook tu de gaan hè. We toen niet wien kan nee. Dans le wien que dat wat disken net over hè. En daar wie dansen, wie Frikoy. Frikoy dan Frikoy. Dan petram cher fuen dan maak moet squeeze win dit bis win barrière mais puis wie daar moet zassel goede de kon en ben mooi ben aan de ben dansen. Ah ja. Mes beter bit bo Friko benade. Ja, maar zo bij Frikoy is dat nou bij hoe sleer maar gewoon jong was te maken. Mes chance, wie gaat in goede gaan dans quoi. Dans la montagne quoi. Gavotten quoi, gavotten complet. Même il a ton avion a balakat a balawit gaat te marsen. Gapesrak e brem, kals. Du nuzen kinderen. Bij planering grede is wel waar jaune hier baba. Ja. Op is nous le troisième âge et grede balaka de balawite. Oui, mes me bapioné wie ik dansen de barakat kazen. Ben troisième âge dessert nous sur la grede hein. Wel mis mer photo var jaune. Ja, mais brennen. Dan, mes gochara. A gochal na. Meneer Adolf. Non, wien que doit venir à bremser un cercle quoi. Une zisque même ça rigose. Avec jong avec igual même ça nebren. Ja, mes gochal da piu wie kan na barakat ga barawit tonju barakat a tonju bar. Koelska benieuw welke gaan hij. Ja, nee, men moet. Ja. Mais a barakat a un tom 3. Ja, mais mode. Anneke me mode. Anneke men moet. Non. Ja, daar la dimoubesh wie Ja, en hij daar naar een ijs. Balakat balawit quoi. Ja. Anaber na is. Ja. De naam. Ja, maar goezee, waar Tonio Memo wel bremme, Tonio Doek, Barfien, dan dans, haar bag om samen wien ton sam, wel bremme quoi. Ah ja. A gochal wa que de saio vi fricoio hein. Aux al vi place toujours dans les places de fichel bas. Ah ja, maar Alune mon puis mon zansel goed que de débarrasser dol, puis en mer na kwan. Ah ja, na kwan a vi avec tout pas. Wie wist. Mer na kwan. A gune que de débarrasser dol, on mont oblige de zansel va rue. Pour d'autres guerre. même squel tansel var rue au pandé, hein. Ah Il rappelait tout. ja, pandé déjà quoi. Tia Piriu Gochalla. Viga kals, ja. Awa teia di mer goes, awa tan awa breur, awa poye un cause, chan Piriu. Wa ke belime au breur neo. Mathieu, tad Mathieu Piriu, beki san ba Roudouane. Ah ja. Ah, ja, mao. Ben, revise, dao dansel ba restaurant, c'est dao dansel lato, va rue. Awa salbet. A va rue, hein, que de débarrasser dol, vi prépare kwan goed oblige dans la rue de zansel quoi. Mais vous even tron va tronquer ba hasneem wa sala gisna avise ba bivise fricoya même petit avant vi fricoyo es al kishin ha perennes bis natun ben arrêt il est tout sala gisn vi autorise de don de pedir fricoyo
Don Salagissen, des Ansen. Tier Memode, Rosal, des Ansen. Ansen Gavotten, quoi. Mais vi qui met Gavotten, hein? Ja. Non, Trawal Wiskit. Men non, Ja. la polka Thomas, Non. Bremme Scheiche Det da. get. Non, Det var ha Bredel, nee. Bremme Scheiche de Bremme voor den dude code. Memmes bar fissen noze. Rank weer Scheiche und tam Ja, ja. Ja, deze ding. Ja, we jong, ja, zuur, hè. Oh ja, beter Scheiße den Traubauwein. Me wa, me wil, me hij Daar boven lang. We kinderen gavot en bij hij daar en daar bliske dingen, plusieurs dingen, die te pera, mais on ramène que dalle ring B quoi. Vliegen nu de truc comme ça quoi. Ja, daar boven lang koos, travers voilà terug en passit, agent au kit, Ja. hein. Mais kent tu cause lignes strogo, strogo chal quoi. Ja, is trouw nee go shal pe wat jong gaan. Ja, te wan jou, mais la grec koos van sig. Ja, maar. Mes, wie je gegrepen, ato frekoju ba uzal benak, ja, pleni frekoju armedi, hè. Ja, ben we gre bar leur yo. Bar leur quoi. We la kan do yo bar leur quoi. Mais ze bit wel friko au breur ding bar leur. Au nangar quoi, ma besron. Ja. En duten dan nangar. Oh ja, dan ga bien weer maar. Ja, en bin ook hier weer houden hem zijn. Verschallen. Diodol is quoi bij. Wie me trevi, maar rijden sterren nu er heen hè. Want wie mooi rijken in die sterren weer 150 200 personnes par frigo quoi. Ja, mais après je dan maar, wie apprécie, hein. Nou, maar maar die dan. Model wat kind dan wel doen, dan kies zelfs even de dol. En ja, par frigo hier dan kies douce. A slip ou a trou mos ik. Snip hier. Rie wie ze mems. Ja, Fars. Tout zo. ja. Green. Ja. Green. Model die kies schies de dol quoi. Non. Ah, binnen, wie ze green. Ja, maar frequoie wie Gwyn. Pas Gwyn mol de bremme Gwyn Mado. Ordinaire. Ordinaire, quoi. Dan wie reprisade. Wie change un temps de pes een baguette, quoi. Même een limonade qui apprécie te maar. Limonade heb ik model die me duur, mening die me duur model ning kom. Limonade goed ook, maar Oh mais dat bomine limonade. ja. Mes, normaal, c'est, tu te prenais, tu te renseignais, nimgal qui t'embête, ne? Tamjal. Ja, on disquaire, ouais, madre, ja. Hij haast niet. Supérieur en termes de réblonné. Ja, mais réblonné. Heb ik dat schaffer de rehasté. Ah ja, Ah ja. Ja. het is een mooi. Oh. Trouw. Poh. Jalen ze me nog peter. Ja, zie je, maar ook Oh, ja. We waren met mijn studie aan nieuw aan een kadoontje. Pater Landin, pater de Hasni, pater Animgan, Ja. Reform. Reform geschal. Reform geschal. Allez, Animgan, wat power. Conseil de révision, quoi. Ja. Oh là là, wie zo'n bagage très plonnier gesleed. Alice. Ja. Blommeter. Men ook Peter. Chas Landin, die gredai. Een chance plané. Chas Ja. Landin, ja. Puis se diffère, ça va 13 minutes. 13 plané, Niet traven, Niet traven, de reward. Met die ver, dat gaat van zo. Glaskafer, ja. Nu kan hem gaan. Non, de sidebaan l'état sauvage, tant mais quoi, sorti une quête quoi. On qui peut sortir de Bromos, on qui peut sortir de Bromos quoi. A Brunveloir a hasté, a plonné in breng matri. Une matrin, ja. Ja, gole, Piers a plonné, mais a hasté. An bit de gamard, ja, wist du da gewiffen sa. Oh, bien sûr, me tramena. Ja, ja. Ah, dat is goed, ja. Mes, ja. Een meuf, me dat wist même pe wan bascool, carré, plané, me a mesh, mus gwen, Ja. Ja. Ja, En dan, zij kreeg quoi. niet stand kennen. Jolanda. Zij Mais het kan conserveren aan mijn squelle. ja. Ja. Mes, dat ding, wat ik pingedik aan tamig, als nee, dit, Ah, neem je hoor in zet namtje. Die gorier, quoi. Je gaat ook bo bar wien, plonné zo braas, maar de zon. ja, Surface ne me en doet bij hen wa boer wa bien à gauger me très loin ken die luur de hasté neke. Ah c'est au das course die tam die spies katten ja. Ja. Mes, via garoten, na persoon, PV, PR, ja. doet soms, we zeggen tam divers, garoten plané, garoten racené,
Daar is ik weer beetje op is geschot bij o frico. De reat leren blonese weer soms quoi. Ja, daar Op een mélange de vamos la bagarre stu quoi. même dans wie gaat. Même style. Ja, même dat. Ja, Même après même style de wat Même style ouais. come on, ja, wat Oh, je tre met Même style ouais. Mes heel tammy. avo Daar doet ja, Ja, daar mais dit is klaar dan daar dom persoon a post daar doet. Blanc om De daar doet le Conway. ja mais più zo daar doet persoon heeft più een keer daar doet. Plonee ja nee. Daar doet zo plonee als nee. Ah ja. Même zo landelo a tout na tout tout le canton le parcours is quoi. Daar doet tout. Blijven ik het, blijven ze ja, zo gewoon Bedar. ja, nee, plonee has le landelo speed. Ja, Sanoise gesantes a tout na. Rest daar doet tout. Mems hasene avec plein ni claim qui est en Oh non, blijven déjà kan ik meer weer in pinvidis. ja. U veel rekening tam quoi. Dat een over pinvidis weer quoi, niet has nee. Minder propriétaire, nou, Ja, et des gros quoi, des gros propriétaires quoi. Vaido, batte. Après maar ik ken meer weer in pas. wonen, Maar démarre dra na valdo. ja, dan maak je niet meer wel minder weer als nee. De surface quoi mais. Ja. Ja, ja, va. Ja. Abraham peut-être un jour de la garotte dans Garillon. Mais mole Ja, maar we diskeerde dat ik ook de leçon de dans. Prenez veel wat. En hebben toch. En zo de leçon de dans weer goze weer jong. Of ik wou dus commence sans lenen. En we remplacer rigos even kwijt. Ja. Ja. Mais avec les danses à garotte, funus en tamik. Oh ja, funis. Oh ja. Gechal. We squeeze den pe we is la gaat hoor. L'autre, oui. Ja, loert quoi. Ah ja, dousta ja his quoi. Geen mot doet tout. Ah ja. Ja, l'autre. Squeeze, voilà, de labre quoi. Punir weer laten nog. Maar jou, een traben, à tout de sens de nous, maar discuss. Ja. En nu dans ses plein, Richard. Ah ja. À garotte, Même waar alors zie, wat gepland nee, met Amsterdam. Toen duurt de maas à peu près 8 ans. Hein? Ah ja. Tout ja. Ah ja. Ah ja. À peu près tout, quoi. Après, me contrôle, là, au sous de nous ce que change que même ce matin avec l'entente qui fournisseur, mais nous ce que dans l'ensemble, on ne peut tout nous qui dans ce kemmen, bah, gavoten, bien local, ce Ja, bremse, ja, zo. Du concours de gavotte pour les jeunes. 10, 11, 12, 13 ans, ils vont apprendre à danser. La gavotte. On tussen de door gavotten. ja. Verzerf toch. Dan maar wie gediskeerd toch, ruziske gewoon. Ja, maar dan zie je wat staat tegen was. Ah, toch. Me willen wachten wie ik het met me windje dansen, dan maak ze weer remarken, hè. Ja. Dus het is goed. Ah ja. mais Ja. bébé concours de danse, mensen. Concours wie is kit. Non. Non. Mais dus kun je wel bezig met mijn straat. Maar wie dansen wie is goed, hè. Ja, concours weer, Pierre Mouchoué weer. Ah, moest weer wie is À hier. butin. Ja, abuten is er. Ah, buiten, pak buiten. Hij zei, nou, zo'n concours map zon, hè. Ja, nee. Mais bravo hasene, ok. Wie qui est Oh, non. Mi want je daar dan maar zo kan mee. D'affaires donc. Maar probleem is wel dat dit. Met mijn school had dan bij Sneeuw, maar waar plaatsen op plaats hier, Gochalde. Niet de deublassen zo beter hier. En zo beter, en heb je in de deur toch weer meride, waar. Vast gaan toetje. Place niet. In mijn school hoor, dan heb ik plaatsen niet, nee. Maar waren gewoon 6 morgen ook Gochalde en daar heel goed je te geven. Kijk ik de maas, hè. Ah ja. Ah ja, daar staan, webstaan. Maar nee, deze fois, wie is er gewonnen? Wie kan hij na, en dan de studie apparaatje todo. Ja, wie kan hij dus, ja. Goed, maar twee jaar bagage, want dan hier. Mais je l'aurais, mais la dite, oh, kan hij een maat willen doen? Ah ja. Ja, le spronné de landero, dus, dan pas tout, quoi. Ja. Wie kan hij? Dus ploeien. Ja. Ploeien. Ploeien. Intussen willen dat is mens. Ja. Kan mens kan nunca pia ban dansbaar. Le restaurant Châteauneuf du Fou bagar en Parnasse de. Kad tu dus willen kan hij willen dat is. PM die dat is heel goed gestee. Wil Breton toe den.
Tidiane, qu'on appelait ça, regarde, Bédombé, mais ja. misschien bekend. Foto, als je weer in, oh, die, maar hij has niet, maar hij ploneel. Allee, bon, maar trein, maar allee, trouw nee. En hij heeft in, gador, dus trouw wat rood, die trouw. Oh, maar ze, me mol, toe daar, een tuel, een tume, maar hij is goed naar weer ta. Maar wie kan, soms redel, han een keer, om in die wijn, maar we gaan naar straat. We gaan een keer gaan naar me. En dan, ja, redel, dat soms redel. Ja, maar wat kwist de gaan gaat? Maar ja, Ah, ja, dat zijn nou. ja, het goede ster bij. Ja, maar niet zo goed, en straat. Maar dan kan je me aan hem, een beetje juist met de truc mee, wat ik al weet. Ah, bon. Hé, van de ma. Bien sûr. Ja. De ene kant, goed, willen tout dat wat doen, en même ze, tiens, zoals, Rummen. non, zoals, Bouchumba, Guarneri, zoals nu. Dat is van duur. Ben, la reine de Bretonne, là-bas, la page. Ben, moi, Hoezo werd daar ook zoals nu? croire, hè. Ja. Brugge. Hij goes er al wat zo'n bij. Ben oui, d'accord, oui. Ja, van zo'n nu, maar broer. Hij is wel zo'n beetje pelt aan, maar zie je Ja, d'accord, ja. Mhm. Moi, mais hij te dit, hij gezond zijn, hij was la coiffe, de gay wifty. Oh ja, maar hoe ze bent dan wel blach. Oh, Damas, ja. Ja. Ah, maar ik ken kom meer. Ik voel ze, quoi. Gewoon ik in orde schatting. Ja. Laat troosten doen aan eigen gedaan dus. Ja, mais Damas, ouais, la reine de Breton de Paris. Oh, nou niet zo'n kan ook. Oh, oui, la Saudrey, on va dis donc, vous le présentez, hein? Ben wij op plachen. Ah, ja. Ah, mais il dit, histoire de wel tut den broek, heb ik Ja. dans une pressé, quoi. Ja. Dat is jouw naam zo. Ben, c'est énorme, ça. La reine abondance, hein, comme il le sait. Ja. Ah, vous, il y a des crampes. Mais Peter, Une crêperie bretonne, ouais, un train ben goeie feit op de pagina. Dan Peter bij waar heen moest. Voilà, ok, mais la boue, puis me fond d'eau, non, mais. Het is op Blavisje vandaan, hè. En 36, 37. Ah. Regarde, les gars. Waar je feit dat dan nummer. Ja, we hebben een post, mais la boue, pas recette principale, one faction de maas, non, mais la boue, pas PTT, on me sera. Ah, bon. Mais la boue, pas bureau. Ah. Vi go buiten buguala, vi go buiten, we on de hasle am goal. We am igual am de kiksal man bar gwen do idee tout een wat in bar du een trade. Nee, nou waarom zo Brisel, ne? Parabril, ja. Ah, ja. Ja. Ah, ja, wel een kaart. Ja, ka. Ah, pas au racine, maar het ook. Ja. Ja, maar goed, de geur, maar hij goes re lees de bron. A me re lit lees de ko lit gwin. Ah, ja. Arrivotan la cave, en ik het eruit bij lezen. Dat is gewoon de ruw pinga green. Ja, hang net eruit bij lezen en je hang prefer lezen waar gwin la. Ik dacht wel op een gwin op een lezen la. C'est vrai, ik naar lezen de. Ja. Nee, zo wat ik dan doe dit binnen. Gaan wat verwacht quoi. Ja. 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 En lezen quoi. En dan gaat er toch op een Enfin, Hoe ga je wel een green hier lezen? bebe, goed Peter en menak de wil no ben o in o ban gwin de quoi. Ah, ben We gaan niet gaan wij. We maken er bij magazine. Ah, ja. Daar is een maatregel op. Ja. En nou, Riven maak ik dit lees waar lang weer van naar Riven. Ik heb partij aliseer de neus. Dol net ja. socialiste. C'est vrai, hein? Hoe socialiste partageur? Ah, bon. Mais là, la dol net is, hè? Ah, ja. Tu leest daar ja is al keihard idee. Dus kinderen gewoon met elkaar binnenschras. Binnenschras, ja. Een poitrine là. Ja, rivier, begin Développe. die gleed. Ah, allez, sûr. Gleed aliseer jo plan ga je lezen. Ik is Gewoon ten naar Remenstra. vast bij mooi dat we daar profit. Ja. Al beter een jaar lezen met haar met meer een heel wie de gwin. Dat is dan aan. Meer een heel wie de gwin quoi. Ben zo. Maar, Een beetje geweest met mijn woorden. Zo. Pier gekregen? jouw memorie gaat. Pier Peter begrijp ik lees je drinken. Ja, gwin drink ik het. Dan is hem bij. Hij staat erin. Maar. Ja, daar je staan lezen naar die show. Dat is even, ben ik hoor. Peter wie Het goal.